bij de procedurevergadering van de commissie Infrastructuur en Waterstaat. Er is één verzoek binnengekomen bij de regeling van werkzaamheden van het lid Koerhuis van de VVD. Die stelt voor om na het zomerreces een commissiedebat luchtvaart in te plannen. Het is 14 over. Ik dacht het kwart over. Ja, ik dacht er zijn al twee. Wat een Haags minuutje. Maar nu dan toch echt welkom. Ik had net voorgelezen dat de heer Koerhuis... Ja, dat klopt. We hebben ook twee debataanvragen plenair gehad. En ook gezegd, laten we dat nou niet doen. Laten we gewoon een commissiedebat inplannen in september. En zeker na de zomervakantie is er genoeg te bespreken. Mevrouw Van Nes. Ik snap het wel, zeg maar. En er is altijd genoeg te bespreken op luchtvaart. Maar ik merk wel... dat ik het gevoel krijg dat er dan ook bij... want er staat gewoon één brief voor deze commissie luchtvaart geagendeerd. En dat is ik snap dat het een belangrijke brief is... maar ik merk ook wel dat ik een beetje frictie voel over... dat ik dan ook andere debatten wel wil gaan inplannen... waarvan ik denk, ja, daar kan ik met één brief ook een heel debat over hebben. Dus ik vind het wel een ingewikkelde. Dus ik snap heus wel dat we het debat... maar dan wil ik ook... vragen hier als commissie om ook bij andere debatten die we dan zo snel willen... om ook daarin dan coulantse te gaan hebben. Om ook daarin te kijken hoe we het kunnen doen... in plaats van alleen maar commissies over commissiedebatten luchtvaart te gaan houden. Ik snap hem, maar ik voel ook wel enige beetje frictie bij mezelf... over de andere debatten die ook gewoon door moeten kunnen gaan. Ja, er staan overigens meerdere brieven. We voegen vandaag nog wat brieven eraan toe. De heer Geurts. Steun, en dat wou ik ook zeggen. Er komen vandaag volgens mij nog wel een aantal brieven bij. Meneer Rauw. Ja, nou, voor mijn beeld, want er staat dus nog een in te plannen commissiedebat luchtvaart. Gaat het dan specifiek daarover dat die u zo snel mogelijk wilt inplannen? Oké, nou ja, prima. Oké, okay, steun van de PvdA. Ik kijk even rond. Ook steun. Ja, dan gaan we dat inplannen. Dan gaan we door naar... Agenda punt 2, en dat is de brievenlijst. Ga ik even per pagina. Pagina 1. Pagina 2. Ja. Mevrouw Ginneke. Ja, voorzitter. Ik zou graag een kabinetsreactie krijgen op brief nummer 9. Ja, dat is de noodkreet met betrekking tot toegankelijkheid van het openbaar vervoer. Dat zal worden doorgeleid. Pagina 3. En pagina 4. Was dat de brievenlijst? Dan gaan we naar agenda punt 3. Dat is de uitnodiging van de ANVS. Dat is de Autoriteit Nucleaire Veiligheid en Stralingsbescherming. En het voorstel is overlaten aan individuele leden. Ik zie daarbij instemming. Dan gaan we dat zo doen. Dan ga ik naar agenda punt 4, wet en regelgeving. Wetsvoorstel tot wijziging van de wet tijdelijke tolheffing Blankenburgverbinding via A15 in verband met de wet implementatie EETS-richtlijn. Voorstel is een inbrengdatum voor het verslag vast te stellen op 12 september. Akkoord. En dan zal uiterlijk 2 weken voorafgaand aan de inbrengdatum een wetgevingsrapport worden verspreid voor de fracties. Dan agenda punt 5. Wijziging van onder meer de wet wegvervoer. Goederenhoudende wijziging van verschillende verordeningterreinen is aan te passen aan ontwikkeling in de wegvervoersector. Inbrengdatum voor het verslag, 8 september. Akkoord. En ook daar zal uiterlijk 2 weken een wetgevingsrapport worden verspreid. Met alvast dank aan de griffie. Agenda punt 6. Nota naar aanleiding van het verslag in zaken de wijziging van de wet elektriciteit en drinkwater BES, wet Vrombes en warewet BES. En het voorstel is om deze aan te melden voor plenaire behandeling. De heer Minas. Voorzitter, dit kan wat ons betreft gewoon een hamerstuk zijn. Voorstel is hamerstuk, mevrouw Van Ginneke. Ja, wat ons betreft voorkeur voor plenaire behandeling. Ja, andere smaken. Ja, ja, je mag het. Eentje mag het onthameren, hè? Dus dan gaat hij toch daar naar de plenaire griffie. Goed, dan
Gaan we naar agenda punt 7. Nota naar aanleiding van het verslag in zaken wijziging van de havenbeveiligingswet. Het voorstel is ook deze aan te melden voor plenaire behandeling. Of kan het als hamerstuk? Nou, ik stel maar even voor plenaire behandeling, tenzij iedereen... Hamerstuk, hamerstuk, bibiet, hamerstuk, hamerstuk. Besloten, agenda punt 7. Dan agenda punt 8, verslag schriftelijk overleg over de voorhang wijziging van het besluit. Activiteiten leefomgevend omgevingsbesluit. Is er behoefte aan een 2-minuten debat naar aanleiding van het verslag? Ja, meneer Koerhuis. Ik heb nog wel veel vragen. Ik heb behoefte aan een tweede ronde. Ja, als daar geen ruimte voor is, dan een 2-minuten debat. Voor na het reces dan, als het mag. Ik denk dat daar iedereen u dankbaar over zal zijn. Dan gaan we dat zo doen. Maar wordt het nou een tweede ronde of een... Voorstel tweede ronde, laat ik het zo zeggen. Ja, ik zie geknikt. Dan gaan we dat in een tweede ronde. Ja, er komt een tweede ronde. Dan gaan we naar agenda punt 9. Publicaties van de inspectie Leefomgeving, ILT. Voor kennisgeving aannemen. Agenda punt 10. Eindrapportage, onderzoeksprogramma RIVM, de blootstelling, gezondheidseffecten, ultrafijnstof, luchtvaart, omgeving Schiphol. Agenderen voor het nog te plannen. Commissiedebat luchtvaart. Daar zijn we in ieder geval al een extra brief. Dat geldt ook voor punt 11, hoofdlijnen Schiphol. Oh nee, hier wordt voorgesteld betrekken bij het 30-leden-debat over berichtgeving over de toekomst van Schiphol en Lelystad Airport. Ik ben eigenlijk ook bij de luchtvaart. Ja, mevrouw Van Esch. Voorzitter, wij hebben vrij veel vragen over deze brief. Wij zouden eigenlijk eerst een SO willen voordat we doorgaan met de behandeling ervan. We zouden het graag eerst in een schriftelijke overlegvorm de vragen indienen. Ja, dat mag een individueel lid zijn. Dus, ja, de heer Koerhuis. Ja, ik zou dus zowel 11 als 12 willen betrekken bij... Dat staat nu opgehangen aan een 30-leden-debat. Ik zou dat dus willen betrekken bij dat nog in te plannen luchtvaartdebat in september. In ieder geval, ik zal het erbij betrekken, laat ik het zo zeggen. Ja, dat kan. De heer De Hoop. Ja, nee, die laatste opmerking van de heer Koerhuis, prima. Nee, ik bedoel, als een lid een 30-leden-debat heeft aangevraagd, willen we dat natuurlijk wel voeren. Maar prima als het dan ook door anderen betrokken wordt bij het andere debat. Maar dat wil ik even zeker weten. En dat betekent dus ook dat we voorafgaand daaraan dus een schriftelijk overleg voeren over met name deze 2 agendapunten. Ja? Allebei of alleen? Over 11 en 12, mevrouw Van Nes? Nee, wat mij betreft alleen over 11. Alleen over 11, ja? De heer Geurts. En dan wordt het interessant wanneer de inbrengdatum is en wanneer de antwoorden terugkomen of er betrokken kan worden bij het commissie van het luchtvaart. Ja, dan zal het ietsje misschien naar achteren moeten. Misschien eind september, de heer Koera. De vraag was om hem in september in te plannen. Maar een SO kan nog een apart 2-minuten debat uitkomen. Dus dan hebben we op een gegeven moment 2 2-minuten debatten over hetzelfde, kunnen op hetzelfde onderwerp komen. Lijkt mij heel onhandig. Ik zou willen voorstellen over 11 en 12 te betrekken bij het commissiedebat. 11 en 12 komt ook nog een 30-leden debat bij. Als we dan ook nog een SO gaan doen, ja, heel eerlijk, dat is een beetje een overload. Maar dat betekent dat we eventjes nog weer terug moeten komen op het SO, of daar inderdaad een meerderheid voor is. Hoezo een meerderheid? Ik mag toch een SO aanvragen? Ja, je mag wel aanvragen. Ja, ik begrijp, het is een commissieactiviteit, dus daar moeten we het dan wel in meerderheid met elkaar over eens zijn. Doorgaans is dat het geval, alleen nu hebben we een mogelijk timingsprobleem. Dus ik ga eventjes rondkijken of er een... Maar het mag gewoon in het reces, wat ons betreft. Dus er zit helemaal geen timingsprobleem. Ik kijk even rond. De heer Koerhuis. Ja, nogmaals, ik val in herhaling. Ik geen steun, want we hebben er al een 30-leden-debat op staan. Een commissiedebat en dan ook nog een SO op dezelfde brief. Ik vind dat te veel van het goede, als je het mij eerlijk vraagt. Maar ik weet niet hoe de rest van de commissie er tegenaan kijkt, hoor. Jezelf, mevrouw Van Ginneken. Ja, ik kan het verzoek om een SO wel steunen, omdat het ook wel echt kan bijdragen aan de kwaliteit van het debat. Omdat je al heel veel feitelijke vragen en antwoorden hebt gekregen. De heer De Hoop. Ja, ik deel dat. De heer Geurts. Ik ga er niet voor liggen, maar
ik vind ook dat we een beetje moeten opletten dat we in het reces niet allerlei dingen weer gaan plannen. A, voor onze medewerkers en ook voor de griffie om te verwerken. Dus ik stel voor dat de eerste week na het zomerreces dan de inbrengdatum is. De heer Stoffer. Ik kan het voorstel wel steunen voor een SO. Nou, daar hebben we een meerderheid in ieder geval. En dan zullen we het even aan de griffie overlaten om dat in ieder geval in de randen van het reces dan wel begin september te gaan organiseren. Ja? De heer Koerhuis. Ja, dus dat gaat los worden gepland van het commissiedebat luchtvaart dan in september. Dat is mijn conclusie dan. Want dat is anders niet te doen voor Griffie, medewerkers, ook medewerkers op het ministerie niet. Ja, ik denk dat we naar moeten streven om toch zoveel mogelijk voltijdig te doen. Want anders ga je twee parallele trajecten. Dat is denk ik ook in uw belang. Dus, maar we hebben het besloten. Dus we gaan het zo doen. En ik stel voor om het in de randen van het reces, eerste week. En dan zal alles in september wel georganiseerd kunnen worden, is mijn verwachting. Goed. Dan gaan we door naar agenda punt 13. Uitkomsten landelijk OV en spoortafel. En het voorstel is agenderen voor het commissiedebat openbaar voer en taxi op 14 september. Akkoord. 14. Ontwikkeling voertuigautomatisering. 2 voorstellen agenderen voor het nog te plannen commissiedebat verkeersveiligheid en wegen. En wenst de commissie in te gaan op het aanbod in deze brief van een technische briefing over de ontwikkeling op het gebied van voertuigautomatisering en bijbehorende regelgeving. Is dat het geval? Ik zie mevrouw van Ginneke knikken. Zijn daar voldoende leden voor? Ja, VVD. GroenLinks niet. De heer Geurts niet. Ik zie geen meerderheid hiervoor, helaas. Maar u kunt natuurlijk zelf altijd contact opnemen hierover met het ministerie. Dan 15. Aanpak verkeersveiligheid Rijks en Wegen. 2 voorsten agenderen voor het nog te plannen commissiedebat verkeersveiligheid. En het commissiedebat verkeersveiligheid en wegen in te plannen na het herfstreces. Ik zie daar non-verbale instemming. Dan gaan we dat zo doen. Agenda punt 16. Onderzoek economische effecten smart shipping. Voorstel is om het te agenderen voor het nog te plannen commissiedebat maritiem. Dan gaan we dat zo doen. 17. Derde voortgangsbrief MSC. Zo, mevrouw van Ginneke. Er is gisteren een debat geweest over maritieme zaken. En naar ik begreep zijn die onderwerpen van 16 tot en met 20 ook daar... hadden ook daar al aan de orde gebracht kunnen worden. Dus is er nog behoefte aan agenderen in een apart debat van deze onderwerpen? Ja, feitelijk zijn ze erbij betrokken, maar dat geldt inderdaad voor 16 tot en met 19. Maar we zullen ze voor de goede orde nog even opnieuw agenderen, denk ik. Want ze zijn later dan een week van tevoren binnengekomen. Nou, dan de heer Koerhuis, die gaat ze dan alsnog kan ze betrekken. Dus ze worden opnieuw geagendeerd, 16 tot en met 19, voor het nog in te plannen commissiedebat maritiem. Dan 20. Toezegging internationale benchmark doorvaartbeleid. Ook dat. Die brief was inderdaad binnengekomen. Die wordt opnieuw geagendeerd. Dan punt 21. ILT-rapport monitoring van uitvoering van de aanbeveling van de Onderzoeksraad voor Veiligheid. Agenderen voor het nog te plannen commissiedebat spoor. Akkoord. Dan resultaten opleveringstoetsen trillingshinder extra snel trein Groningen-Leeuwarden en Zevenaar Duitse grens. Commissiedebat spoor. Akkoord 23 op update. Verkeersleiders ProRail vervolgactie. Ook commissiedebat spoor. Agenderen. Akkoord 24. Voortgang marktordening spoor. 2 voorstellen. Agenderen voor het commissiedebat spoor. En dit commissiedebat in te plannen begin december 2022. Waarbij rekening wordt gehouden met de op 1 oktober verwachte voortgangsrapportage in zaken de grote projecten PHS, EER, TMS. Akkoord, dan gaat dat worden ingepland. Agenda punt 25. Nieuwsluis Terneuzen, ontwikkeling, planning. Voor kennisgeving aannemen. 26. Stremming Eelwerderbrug, doorstopzetting bediening. Ook voor kennisgeving aannemen. 27. Reactie op het verzoek van het lid Klaver, gedaan tijdens het stikstofdebat in zaken berichtgeving over Schiphol en Lelystad Airport, voor kennisgeving aannemen.
Dan onderwerp water en milieu, 28. Evaluatie van het beleid rondom consumentenvuurwerk. Agenderen voor het commissiedebat Leefomgeving, 12 oktober. Akkoord, 29. Onderzoek naar het halen in 2030 van de WHO. Advieswaarde voor luchtkwaliteit. Agenderen voor het commissiedebat Leefomgeving. Mevrouw Boucheliet. Dank u wel, voorzitter. Ik zou hier graag ook nog een schriftelijk overleg voor willen aanvragen. Ja, ik kijk even rond. Ik zie non-verbaal instemming. Dan zal dat worden ingepland. Dan agenda punt 30. Nationaal Milieuprogramma. Agenderen voor het commissiedebat Leefomgeving 12 oktober. 31. Reactie. En dus dat zal worden, ja precies, reactie op het nieuwsbericht over statiegeld op blikjes. Ook daar is het voorstel agenderen voor het nog in te plannen. Commissiedebat Circulaire Economie. Mevrouw Van Es. Voorzitter, ik wou vragen of dit debat al kort na het herfstreces zou kunnen worden ingepland. Gezien het feit dat we tegen de deadline aanlopen van het invoeren van het statiegeld op blikjes. En we als Kamer daar nog iets over willen kunnen zeggen. We dat toch in commissieverband zouden moeten kunnen doen. Ik zou dat graag na het herfstreces vast inplannen. Ik hoop dat dat oké is. Ik kijk even rond. Ja, daar is non-verbale instemming. Dan zal de griffie dat gaan doen. Dan agenda punt 32. Stand van zaken, uitwerking, eerste circulair materialenplan. Agendeer voor het nog in te plannen. Commissiedebat circulaire economie. 33. Diverse onderwerpen met betrekking tot circulaire economie. En ook daar is het voorstel dat te agenderen voor het nog in te plannen commissiedebat. Dan het onderwerp Europa. 34. Lijst met EU-voorstellen, commissie Infrastructuur en Waterstaat. En het voorstel is besluiten volgens onderstaande voorstellen. En dat is... Ja, als u daarmee instemt, dan hebben we dat in één keer afgehandeld. Dan ga ik naar 35. Fiche, mededeling Europees noodplan voor vervoer. Agendeerd voor het commissiedebat Transportraad op 29 november. Akkoord. Dan pakken we in één keer alle stukken mee. De reeds geagendeerde en betrokken stukken van punt 36 tot en met 53. Dat schiet lekker op. En dan zijn we aangeland bij het overzicht van activiteit op INW-gebied. Dat is agenda punt 54. Dat is ter informatie. Ja, agenda punt 55. Commissieactiviteiten tot het herfstreces. Dat zijn er nogal wat. En ook dat is ter informatie. En 56 ongeplande commissiedebatten, waarbij nu dus circulaire economie is ingepland. En luchtvaart. 57 ongeplande geplande plenaire activiteiten, ook ter info. 58 stand van zaken aanhangige wetgeving, ook ter informatie. En dan zijn we bij agenda punt overig. En... dat zijn eigenlijk de zaken die naar aanleiding van de strategische procedurevergadering ook in gang zijn gezet. Met dank aan Griffie en de Kamerleden die daar hun tijd in hebben gestoken. Punt 59. Stafnotitie, mandaatnotitie, wetgevingsrapporteurs, modernisering, spoorwegnet. En daar is de vraag of de commissie instemt met het mandaat zoals opgenomen in de notitie voor de rapporteurs, modernisering, spoorwegnet. De heer Geurts. Ik ben het daarmee eens. Alleen op pagina 2 bij punt 4 ben ik het ook mee eens. Alleen volgens mij is het ook gebruikelijk dat dan de rapporteur de inbreng voorafgaand aan de commissie voorlegt. De rapporteur gaat namens de commissie in het overleg met de regering over de modernisering van de spoorwegwet als eerste woordvoerder optreden. En dat dus de inbreng daarvan ook aan ons als commissie wordt voorgelegd. Lijkt me inderdaad logisch, zeker als je namens de commissie ook spreekt. Dan is het fijn om met elkaar te hebben afgestemd wat daar wordt ingebracht. Ja. Dus met die opmerking akkoord. En dan alvast dank aan de leden van Ginneke, D66, Alkaya, SP. Als wetgeversrapporteurs. Dan agenda punt 60. Ook daar is een stafnotitie, mandaatnotitie, EU-rapporteur, herziening, TEN-T, verordening.
En de vraag is of de commissie instemt met een mandaat voor deze rapporteur. Inclusief de voorgestelde vraagstelling, concrete invulling genoemde activiteiten. Bijvoorbeeld een ronde tafelgesprek, oriënterende gesprekken met stakeholders en een mogelijk werkbezoek aan Brussel. Iemand hierover? Dan dank ik de griffie en alvast mevrouw Van Ginneke als rapporteur. 61. Voorstel om van de voorbereidingsgroep instandhouding infrastructuur om rond Prinsjesdag een gesprek met Rijkswaterstaat te voeren ter voorbereiding op de begrotingsbehandeling INW dit najaar. En het voorstel is of u instemt met het voorstel van de voorbereidingsgroep. En dat betekent dus ook dat we eventjes moeten rondkijken of er dan tenminste 4 leden bereid zijn om ook daadwerkelijk bij het gesprek met Rijkswaterstaat te verschijnen of dat dit gesprek door de voorbereidingsgroep zelf wordt gevoerd. Kijk even rond. De heer Minas. Ja, voorzitter. Er staat nu in het voorstel om alleen gesprek met Rijkswaterstaat te voeren, maar ook ProRail heeft te maken met hetzelfde onderwerp. Dus ik wil ook willen vragen aan de commissie of de voorbereidingsgroep om ProRail daar ook bij te betrekken. En in dat geval meld ik mij graag aan. Ik kijk even naar de voorbereidingsgroep. Ja, verkort. Ja, ik heb dat nog niet met de heer Van der Molen en de heer Stoffer gedeeld, maar ik verras ze er ongetwijfeld ook niet heel erg mee. Er is inmiddels contact opgenomen met ProRail door ProRail naar aanleiding van deze procedurevergadering. Dus dat lijntje ligt en ik zie geen enkel probleem om daar ook ProRail bij te betrekken. Oké, nou, dat is fijn. Heer Stoffer? Ik ben het er helemaal mee eens. Dat is fijn, deze... Ik kijk toch even rond of er nog andere leden zijn die dan ook hier betrokken bij willen worden. Want anders wordt het een gesprek van de voorbereidingsgroep. De heer Geurt. Het lijkt me goed dat de voorbereidingsgroep dat doet en met die aanvulling ben ik op mijn akkoord. ProRail dan. Ja, dan betekent dat we voor de tweede optie kiezen dat de voorbereidingsgroep dit gesprek gaat voeren met Rijkswaterstaat en met ProRail. Dan agenda punt 62. Voorstel van de voorbereidingsgroep internationaal spoorvervoer om een gesprek te voeren met de heer Van der Kamp als oud-ambassadeur Europees jaar van het spoor. Stemt de commissie in met het voeren van dit gesprek? En zo ja, wie melden zich ervoor aan? En de voorbereidingsgroep, de heer Minas en mevrouw Van Ginneke, ga ik vanuit dat die zullen. Zijn er nog 2 andere leden die hier ook aan zouden willen deelnemen? Want dan moeten we ook 4 hebben. Ja. Ja. Ik zie non-verbaal geen instemming, de heer Minas. Voorzitter, ik wil hier toch even iets over zeggen. Want ik vind het buitengewoon jammer als mevrouw Van Ginneke en ik alleen dat gesprek voeren. Want het zijn juist de andere partijen die nu ook in deze zaal aanwezig zijn. En die vaak hele grote ambities hebben over internationaal spoorvervoer. Daar heeft de heer Van der Kamp in aanloop naar het debat wat we erover voeren. Daarom stel ik ook voor om dat gesprek met hem te voeren. Om zijn ervaringen op basis van het onderzoek dat hij heeft gedaan met de Kamer te delen. En ik zou het erg jammer vinden als mevrouw Van Ginneke en ik daar alleen zitten. Want als het debat is over internationaal spoorvervoer, verwacht ik daar veel meer leden bij die hier ook aanwezig zijn. De heer De Geurts. Ik stem in horen met het voeren van dit gesprek alleen. Ik weet niet van wie vanuit mijn fractie dit gesprek gaat voeren. Dus ik stel voor dat we dan e-mail-inventarisatie even doen vlak na het zomerreces. Met een datum wanneer dat gesprek plaatsvindt. En dan kunnen mensen erop intekenen. De heer De Hoop. Ja, ik sluit me daarbij aan. Ja, ik wil er heel graag bij zijn. Maar er staat ook nog niet een datum. We hebben ook met elkaar afgesproken als je toezegt om erbij te zijn, dat je er dan ook bent. En dat kan ik op dit moment gewoon nog niet beloven. Dus als we op een later moment een datum hebben, dat kan er wel zijn, dan ben ik er zelfs heel graag bij. Maar daardoor ben ik ook wat terughoudender om meteen ja te zeggen. Dus het heeft niks met het verzoek of het onderwerp te maken. Maar puur met een iets kleinere fractie in de agenda. Nou, 4 leden hebben in ieder geval de intentie uitgesproken om erbij te zijn. En dat zullen we even schriftelijk gaan inventariseren. Als we een datum hebben. En die datum zal dan eerst even met potlood worden bepaald. Dan ga ik over naar agenda punt rondvraag. En er is 1 punt aangemeld door mevrouw Van Ginneke. Ja,
Ik zou heel graag een kamerbrief krijgen van de staatssecretaris rondom de stand van zaken met betrekking tot toegankelijkheid in het openbaar vervoer. En dan specifiek, hè, want ik vroeg bij de brieflijst ook al een reactie op een brief die over ditzelfde onderwerp gaat. Maar ik zou, en dat mag best ook wat mij betreft gecombineerd in één brief. Maar ik zou nadrukkelijk ook een reactie krijgen in die kamerbrief op de stand van zaken rondom het bestuursakkoord. Waar het proces voor liep om met betrokken organisaties tot een akkoord te komen over toegankelijk OV. En ik ben heel benieuwd hoe het daarmee staat en of de staatssecretaris denkt dat dat een goede uitkomst gaat krijgen. Ja, dan lijkt me inderdaad goed om het verzoek, de reactie op de brief, ook de ingekomen brief, om die uit te bereiden met dit verzoek. Andere punten voor de rondvraag, de heer Minas. Ja, voorzitter, dank u wel. Voorzitter, helaas kwam het bericht op drinkwaterplatform te laat om te betrekken bij ons commissiedebat water. Maar daar werd gesproken over de consequenties van die de omgevingswet heeft voor het behalen van onze KRW-doelen. En eigenlijk zou ik daar een reactie op willen van de minister. Dus de relatie tussen de uitgangspunten van de omgevingswet en de waterkwaliteit, zoals gedefinieerd in de kaderrichtlijn water. Oké, okay, dus die brief zal er nog even worden opgezocht en dan zal de griffie dat doorgeleiden. Ja, het is een nieuwsbericht, maar ik kan dat even delen. Ja, als u dat dan wilt delen met de griffie, heel graag, dan zal namens de commissie zal een reactie worden gevraagd. Andere punten voor de rondvraag. Als dat niet het geval is, dan gaan we over naar het besloten gedeelte. Ik schors de vergadering voor een kort ogenblik.